Vijf, zes, zeven en acht. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en 8. Jonge meisjes TikTokken. Weten niets van werkelijkheid verliezen. Hun vaders snappen niets van COVID-19. FaceTimen. Betreden de dans die van jonge meisjes vrouwen maakt. Ik houd mijn longen vast, droom over de straten, vergeet dat er ooit toekomst was. Eten, slapen, Instagram eten, slapen. 5, 6, 7 en 8. Dingen die we voor lief namen. Lichamen. Die tegen elkaar aanklotsen zonder Silicon Valley. Zijn, elkaar zien in 3D, zwarte levens vieren. Zonder 5G, zonder hype, zonder onszelf uit te leggen. En alsof we net 16 zijn. Jonge meisjes TikTokken. Jonge meisjes skileren. Dragen geen korte rokjes meer, maar spijkerbroeken uit voorzorg klimmen. Op klimaatproblemen zijn vrouwen nog voordat ze het weten. Jonge meisjes hebben geen kinder meer. Weten alles over kleine dingen, dansen jonge meisjes, dansen. Een dans die ze angstig maakt. Een dans. Waar geen vaccinatie voor bestaat, een dans. Waar fascinatie voor ontstaat, een dans. Die van jonge meisjes vrouwen maakt. Het verdriet van België zit in Brussel verstopt. 1, 2, 3, 4. Broeders die ons zijn ontnomen. 5, 6, 7, 8. Dochters om het leven gekomen, 5, 6, 7, 8. Redenen waarom we nog steeds dansen. Omdat we niet anders kunnen. Omdat we niets weten. Omdat we jonge meisjes zijn. Omdat we bruine Mona Lisa meisjes zijn. Omdat we zwarte Maghrebijnse meisjes zijn. Omdat we Sub-Saharaanse Afrikaanse moslimmeisjes zijn. Omdat we niet anders kunnen. Omdat we anders zijn. Omdat we ons angstig voelen. Daarom dansen we. Dansen we nog.